Wat voor houtsoorten werk je jou gewoon bij mooi? Alles wat uit het bos komt. En nou hebben wij begrepen dat je deze keer wel mooi een heel bijzondere houtsoort ontwerp binnen. Nou, de houtsoort is op zich net zo bijzonder met een plak van herkomst toch. Dit is Deense eiken, op Scandinavië waar. Daar ben we altijd gek op. Zeker in de monenbouw, maar ook in de schipsbouw. Het is mooi taai hout, lange vezel en hartstikke sterk. Ja, en dit hout schijnt ook nog eens een keer bij je hele bijzondere mensen voor te komen, hebben wij begrepen. Ja. Ja, ik weer bij de houthandel op het hier, maar ik zei daar zeer een mooie BM lezen. Ik zei, is dat ik wat? Ja, hij zei, dat ken wel, dus wij erheen. Ik zei, dit is een donders mooie BM. Ja, zei hij. Ik zei, die wil ik wel proberen. Ja, hij zei, dat ken. En toen weer zijn we aan het praten in het kantoor. Hij zei, ja, deze komt nog bij... Toen vreet ik hem, zei, wij komen spel wij. Hij zei, bij koningin Elisabeth uit de tuin wij. Maar jouw werk je nou dus maar koninklijk hout. Ja. Ze kerst het wel zeggen. Nou, mooi, nou. Ja. Dat is een hele verantwoordelijkheid, lijkt het mij. Ja, nou weet ik eigenlijk net. Ik moet altijd graag een beetje wel in mijn werk. Hè. Dat vind ik een van de belangrijkste dingen. En als je een beetje wel in je werk hebt, je kan mooie dingen maken, maar mooi materiaal, nou, dan is eigenlijk missie bijna altijd slagen het wel. Ja, dit is ook mooi werk. Zo zie je de kerstmiddag haast wel voor het bij het waai bij alleen maar. En wat maakt je jou met dit hout? Wij zijn nu een naaie lantern met een insnoerde dakspitsen gemaakt voor het kerken van Zondel. En op zich wel heel uniek, want Jortendaal werd er nooit meer een kerkentoer aanpassen naar de tijd hoe het jaar tijd west weer. Maar Willem, Ja. hoe weet je jou nou zeker dat dit koninklijk hout is? Want misschien heeft die houthandelaar jou ook gewoon wat wijs maken. Dat zou samen kennen. Maar ik heb een briefje in de map. Hij heeft een officieel certificaat, want hij doet aan duurzaam bosbeheer. Dus hij heeft dat allemaal op papier staan, herkomst van het hout. Dus dat is allemaal genoemd. Wanneer moet de toer aanwijzen? Nou, we streven er nou om voor de crisis de spitsen nog heel naar bovenop te zetten. En dan zouden we misschien dat we alles nog voor de crisis zonder een hele poppentour worden om dat alle gekleed te krijgen. Maar we werken de hut aan nou en we zetten gewoon terug. Het is een toer en het wordt een toer. Het is een tour en het wordt een tour. Zij is het, net anders. Goedemiddag, mevrouw Klarenbeek. Ja. Hallo. Goedemiddag. Hoe is het? Goed hoor. Ja? Ja, prima. Zit u lekker te kranten? Ja. Oké. Hoe is het met u? Hoe is het met u? Nou, helemaal geweldig. Helemaal geweldig. Ja. Oké. Ja. Ik kom voor de medicijnen. Nou, goed zo. Ja, zal ik maar even kijken? Oké. Wat vindt u van de zorg op Ameland? Geweldig. Geweldig. Voor mij is het 100%. Zullen we met de tabletten beginnen? En dat doen we. Ja. Nu heeft u vandaag Remco even over de vloer. Ja? Is het een goede verzorger, zal ik maar zeggen?
Wat moet ik daar nou voor zeggen? Ja, ook geweldig. Ja, goede zorg. Ja, ik kan lekker brommen en maar het is heel gezellig en ja, zorgzaam. Mijn naam is Remco Visser. Ik ben coördinerend verpleegkundige voor Thuiszorg Friesland voor het werkgebied Ameland. En inmiddels alweer, we gaan op naar de 22 jaar met veel tevredenheid in dienst van Thuiszorg Friesland. Hallo, hallo. Daar ben ik weer. Is het allemaal gelukt met de planning? Ja, morgen nog een klusje voor je. Oké. Wat voor collega is Remco? Ik vind het een goede collega. Hij staat altijd wel klaar voor alles. En hij doet gewoon heel veel binnen het team. En je kan eigenlijk altijd wel op hem terugvallen. Ja, en hij luistert nu natuurlijk ook mee, maar heeft hij ook minpuntjes? Heeft hij ook minpuntjes. Soms is hij wel eens heel druk en dan merk je dat wel aan hem. Hey Bianca, we zouden nog even naar de slimmering kijken voor de lekkage bij onze cliënt in Nes. Ja. Ik sta bekend als opruimerig, want als er hier iets weg is, dan roepen ze Remco heeft opgeruimd. Ik hou niet van half werk, dus de puntjes op de i. En vlammen als het mat. Je moet er wezen als er wat van je verwacht wordt, ja. En dat geldt voor mij, maar als je dat uitstraalt, dan neem je daar een team ook in mee. En dat maakt dat het team is zoals het is. En daar zijn wij met elkaar trots op. Daar ben ik alweer. Ja, daar ben je alweer, Remco. Vannacht ook bij Nacht en Ontij, hè? Vannacht ook ja, bij ja, Ontij. ja. Van de bank gegleden. Ja. Hoe dat gaat, weet ik nog niet. Nee, verder geen klachten? Nee, helemaal niet. Niet stijf? Nee, Oké. mijn armen weet je, maar dat is spierpijn. Heel tevreden ben ik er, ja. En ze wil ik wel alles van je doen en ja, dat is geweldig. Daar ben ik heel griezelig tevreden over.